Hallo YouTube, welkom bij mijn eerste YouTube channel genaamd Max Learning Journey. Ik wil sommer mediteren in die huis inval. Ik weet niet of jullie al ondervind het dat hoe ouder een mens wordt, jy niet meer zo opgewonden is oor jou verjaarsdag nie. Ik weet niet, maar dat is niet hoe ik voel met mijn naderende verjaarsdag, wat oor 3 dagen plaatsvindt nie. En weet julle wat? Dit behoort eindelijk voor mij een mijlpaal te wees, want ik word oor 3 dagen 70 jaar oud. Ja, julle het reg gehoor. Ik raak 70 oor 3 dagen. En, maar ik weet niet hoekom ik niet opgewonden is nie. Maar één ding weet ik verzeker. Dat ik dankbaar is elke dag. Dat ik nog steeds in die leven is. En mijn naderende verjaarsdag is maar net een besef dat het hier genade is. Dat ik 70 raak met goede gezondheid. Ik heb geen gezondheidsproblemen nie. Ik is baie hardwerkend. Ik hou daarvan om tuin te maken. Ik hou daarvan om huis skoon te maken. Ik is involved met schoolkinders. Ik gee raad en leiding. Ik help zoveel kinders met projecten en taken. En ik is eindelijk baie goed om iemand net te motiveren. Om iemand te motiveren wat moontlik 'n moeilike dag het en net om 'n woord van bemoediging te gee. Ek het baie kinders wat met my kom gesels, wat by my kom raad vra en dan voel ek dat ek daar is om 'n verskil in hulle lewe te maak. So met om terug te kom na my verjaarsdag toe. Die feit dat ik 70 raak is eindelijk net genade. En ik kan net die Here dankbaar wees dat ik hierdie mijlpaal kan bereiken. So tot de volgende keer YouTube. Ik zal binnenkort terugkomen. Als jullie hou van die video, like, subscribe en share.